Agathos. Hij draait eens om. Oeh, die koele is scherp vandaag, jong. En kijk, als doornhout. Als doornhout. Stop, jouw doorn. Mijn omtje is alle ribrood is op. Die bier is op. En dat is hoe ons patse kant toe komen. Dat is nog niet die vlees. Die vlees moet nog patse kant toe komen. Ik maak een goed roosterbroden. Rare dit weer het klein. Barbecue roosterbroden. Eén keer eten, nooit weer vragen. Dat is wie ik is. En dat is hoe mijn broodjes liggen. Ik slaat kort adem vandaag. Als is op je vet liggen. Vlees moet nog patten komen. Rookje zo. Je kan niet komen rookje man. Je kan niet op rantie. Blijf in je baan. Omdat je is doornhout. Oeh, is spierlijk. Even, waarom je niet te kwaai? Ik zeg dat je graag moet niet te kwaai. Oela, onderom zitten. En ik ken doornhout. Dat is hoe het patten komt. Omdat je aan jullie wijzen maken, zetten ze vlees ook op je rooster.